hebben wij je ook gebracht. Maar mensenleven is gedaan. Wij moeten nou naar huis toe gaan. Het was geweldig, het was zo fijn. Wij danken door voor iedereen. Iedereen zit door een bijeen en men herkent zijn sentiment. Het was een ovend, veelbelovend en de komt nou aan zijn end. Maar mensenleven is gedaan, wij moeten nou naar huis toe gaan. Het was geweldig.